Wat is het overal gevoel van deze 10e jubileumeditie? Nou, het eerste wat in mij opkomt bij deze jubileumeditie is dat het gewoon magisch weer. Oud zien het zo'n vreedjongens en dat gevoel is bij mij bijbleven. Het wie prachtig. Waar zit dat hem dan in? Ja, ik denk meerdere factoren. We hebben een heel mooi programma gezet. Ik vond alle dagen lieke mooi. Vreedjongens weer supergoed. En natuurlijk de factor het waar. En het feit dat we tweeën net koen. Dus al die factoren bij elkaar denk ik dat het zo'n succes was het. Trailien minder zo'n 100.000 bezoekers. Dit weekend hartstikke druk. Hoeveel mensen hebben er bij West? Inclusief het Tonse mediaprogramma. We zijn natuurlijk wat eerder starten, maar we hebben 115.000 bezoekers rond de 4 dagen. Zit hij met de admiraliteitsdagen wel aan de max? Ja, wij toch maar 100.000 dat wel onder max ziet, maar 115 is dus ik nog mogelijk. Dus ja, het wacht nog net helemaal te zeggen. Misschien dat er nog wel meer kan, maar dan scheelt oorspreiden weer matten. De koren maakt door Neemse leven voor het eerste het derde podium. Hoe heeft dat uitpakt in die beleving? Nou, fantastisch. Wij zijn er als bestuur wel klaar voor. We zijn volgens mij maar dat een succes worden. Maar we zijn altijd natuurlijk benijd van hoe pakt dat uit in de praktijk. En witte mensen die route ik te vinden. En dat het boven verwachting uitpakt. En een hele goede sfeer, jong en oud. En dat is wat wij wonen. Krijgt dat een vervolg of is het te betierd? Nou, we gaan natuurlijk eerst evalueren, maar zoals ik het nou op dit stuit beslissen kan, bloot het samen. Want ik denk dat wij gewoon sowieso net zonder dit podium kennen. Dus dit moet zo blijven. Zit het festival of evenement, weet ik niet, maar zit het aan zijn tax, aan zijn max, met zoveel bezoekers? Hoe denkt u daarover als voorzitter? Ja, het bloot natuurlijk dokken. We kennen steeds morgen net nog groter maken. Dus het is nu een uitdaging van hoe kunnen wij toch de bezoekersaantal binnen de area's bergen, zeg maar. Ik denk net dat wij gaan voor meer, maar wel meer de verdieping in van hoe kunnen we dan misschien op een eerder moment de mensen al de stad in krijgen. En dat hebben we natuurlijk dit weekend ik geprobeerd met het programma. Vanaf 2 uur hier wij sneunen al een programma, inclusief de muziek en de activiteiten. En daar jou ik in. En ik denk dat daar voor u nog wel een verdiepingsslag in zit voor de volgende editie. Hoe ziet de komende dagen, hoe ziet dat eruit van je als organisatie? Nou, morgen gaan we eerst maar eens even opruimen. En ik denk dat we dan als organisatie even bekomen moeten. Maar dan geef ik al vrij snel in de evaluatiemodus. Dus met verschillende partijen praten van hoe het iedereen het ervaren. En wat kan er beter, wat is goed hier. Ja, en dan gaan we in oktober gaan we weer van start met editie 2023.